Ik wil de groeten doen aan mijn ouders, mijn opa en oma's en de rest van mijn familie. Ik ben Vincent en ik kom uit Amstelveen. En ik doe de groeten aan mijn moeder en mijn vader. Ik doe de groeten aan Vincent, opa, papa en mama. Ik wil de groeten doen aan mijn moeder, mijn vader. En wij doen de groeten aan onze buurvrouw. De groeten aan iedereen die kijkt. En mijn meester en mijn juffrouw, de buren en mijn vrienden. Ik ben Tariq Behar en ik woon in Den Haag. En ik doe de groeten aan Reza. Ik wil de groeten doen aan mijn vader. Wij zijn Carina en Geert uit Huiswaarderdorp en we willen de hartelijke groeten doen aan Arjan en Monique. Hartelijk bedankt voor het kijken en dit was het.